De verdachte van de moord op Sharda Ramadans heeft woensdag 16 jaar cel gekregen. De ex-vriend van Sharda vermoorde haar een jaar geleden in de Haagse Stuurstraat, terwijl ze op weg was naar haar werk. Naast de moord stond Najim M. ook terecht voor 9 andere dingen, waaronder zware mishandeling van Sharda. De advocaat van M. heeft laten weten dat hij in beroep gaat tegen het vonnis. Een van de verdachten die vastzat voor het misbruiken van een meisje van 6 in Den Haag is vrijgelaten. De zaak heeft zoveel impact gehad dat de man een nieuw huisadres heeft gekregen. Het meisje werd 2 weken geleden vanaf de Dierentse Laan in een auto meegenomen en seksueel misbruikt. Nu zit er nog 1 verdachte vast, een andere Hagenaar. Bij een verkeersongeluk in Zoetermeer is woensdagmiddag een fietser om het leven gekomen. De man belandde aan de Leidschendamse weg met zijn fiets in het water. Hoe dat heeft kunnen gebeuren is niet bekend. Hulpdiensten probeerden de man nog te reanimeren, maar het bleek te laat. De man was al dood. De autocrasser van Alphen aan den Rijn heeft bekend. De man heeft bij de politie toegegeven dat hij 16 SUV's heeft bekrast. Hij zegt dit te hebben gedaan uit spanning en voor het milieu. De man meldde zich nadat een slachtoffer hem had gefilmd. De Alphenaar was al langer verdacht, maar er was geen bewijs.